we hebben een mooi weertje. Ja, windje, wolkjes. En dan vind ik het natuurlijk als marinebioloog ontzettend fijn om alleen maar eigenlijk naar de grond ook te kijken. Om te kijken wat er allemaal zit. Ja, nou, en ook, om niet op je bek te gaan. Nee, hè? dat is ook heel belangrijk. Ja. We gaan op zoek naar zeegras. Daar stond het hier vroeger vol mee, maar tegenwoordig moet je het met een lantaarntje zoeken. Het is zo grappig, hè? Dat zeesla, dat ligt hier nu een beetje half dood op de bodem. Ja. Maar dit staat straks gewoon weer in het water. Ja, dan gedijt het hartstikke goed. Dus dit is gewoon echt de bodem van de zee waar wij lopen. Ja. Eerste plompje, ik noem het een plumpje, maar ja. Dit noem jij een klompje? Ja, een klompje. Klein zeegras met andere soorten ertussendoor. Even zoals kijken. veldsla. Waar zijn wij dan naar op zoek? Rood Naar dit darmwier. hier? Precies, Is dat dit is het. Dat is klein zeegras. Dit is klein zeegras. En dat zouden wij graag overal willen zien. Ja, maar waarom ben jij daar dan als marinebioloog zo in geïnteresseerd, in dat klein zeegras? Nou, dit klein zeegras, je ziet het ook hier gebeuren, is een biobouwer. En dat zorgt dat het landschap verandert. Want je moet natuurlijk eigenlijk 3D zien, normaal ligt het niet alleen maar plat. Ja. Dat zorgt ervoor dat de watersnelheid afneemt. Ja. Dus dat dan het sediment rustig naar beneden kan dwarrelen. Dus het De watersnelheid hydrodynamiek neemt af. Watersnelheid neemt af. Ja. En zandkorreltjes of slipkorrel die daarin zitten, die zinken dan. die komen daar een beetje tussen vast te zitten of die zinken. Ja. Dit is alleen maar klein zeegras met groot zeegras ertussendoor. Ja. En je ziet hier poeltjes. En die poeltjes, daar is die hydrodynamiek nog zachter, omdat het eigenlijk beschut wordt door de heuveltjes eromheen. Wacht even hoor, de hydrodynamiek is zachter. Daar bedoel ik mee de kracht van het water. Ja. Als de kracht van het water te ruig is, dan ontwortelt het ook de planten. Dus wat met één sprietje begint, meer gras, sediment daalt neer, dit wordt wat hoger, daar ontstaan weer laagtes, rustig water, weer meer gras. Oh, kijk. Hier beginnen we de zandkokerwormen te zien. Die kunnen ook echt hele riffen bouwen, of banken. En die bouwen een omhulsel van zand. Ja. Zie je? Ja. En daarmee beschermen ze zichzelf. En kunnen ze verder omhoog in de waterkolom. Dus dat zijn ook rifvormers? Ja, eigenlijk wel. Bouwers? Ja, gematigde rifvormers. Ja, je denkt, het is één grote grijze vlakte. Maar die vlakte barst van het leven. Het is mooi dat we nu eigenlijk afstand nemen van Rottumerplaat. Ja. Maar is dit nog steeds Rottumerplaat waar we nu zijn? Of weet je het niet meer? Ik zou zeggen van niet. Helpen jullie Jeroen ook? Klein zeegras hebben we gevonden. Maar op de uitgestrekte watplaat moet ook nog groot zeegras zijn. Ik denk dat we daar moeten zijn. Ja? Ja. Nou, kijken wie de eerste vindt. Ja. Ja, dit is een mooie. Dit kunnen we wel. Ga ik er niet veel. Hier zie je wel een aantal. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Oh ja, hier ook. Ja. Ja. Nou, dit is dus echt, dat noemen we dan littoraal groot zeegras. Ja. Maar waarom is zeegras belangrijk? Wat gaat dat doen? Nou, als je een in de groot Waddenzee? veld zeegras hebt, Ja. dat noemen ze ecosysteemdiensten. Ja. En dat zoals ik al zei, dan heb je dus een heel veld. En in dat veld is heel veel beschuttingsplaats eigenlijk, net zoals een koraalrif. Maar heel veel jonge vis die kan daar heel goed gedijen. En daarnaast heb je dat het dus ook sediment vasthoudt, waardoor het eigenlijk het zwevend stofgehalte verlaagt. Het heeft een golfremmend effect. En daarmee is het meteen een soort kustverdediging. Er wordt al jaren geprobeerd zeegras in de Waddenzee terug te planten. Maar dat is tot nu toe maar op één plek gelukt. Het blijft een lastig gewas. En dit zeegras, is dat er vanzelf gekomen of hebben jullie dat ook? Nee, dit is natuurlijk. Dit is allemaal Oké, Alleen heel bijzonder. We weten niet waar het vandaan komt.